Het fenomeen zwargborkerij is intussen aardig inborgeren, maar een zwargbakkerij, dat is nij. In Burgum draait zo'n eind 2022 zwargbakkerij Bakriek. Initiatiefnemer Jelle van der Woude combineert er zijn leefde voor het bakkersvak met het begeleiden van meesken met een beheining. Een zorgbakkerij is eigenlijk een bakkerij waar mensen met een zorgvraag werken kennen die net boetenwerkje willen of met beesten werken willen, maar dat ze iets met de handen willen, hè, dat ze mooie lekkere dingen mee kennen. Nou, dat kun je hier dus in Bakriek, in de zorgbakkerij Bakriek doen. Voordat Van der Woude mij Bakriek uiteenzetten, werkte hij bij een zorginstelling in Appelskeer. Het wie daar best genoeg, maar na 20 jaar wie het tijd voor een nieuwe uitdaging. Ik ben 52 hier. En toen dacht ik van, nou, ik wil toch eigenlijk wel iets van mezelf beginnen. Ik was het eigenlijk nooit, hè, maar er moest wel wat geld gegooid worden om iets op te zetten. En ja, ik ken het al je wel. En ja, toen heb ik dat toch dingen. Van der Woude zijn personeelsleden komen uit de omkrieten en leren bij Bakriek hoe zij in een eigen tempo ambachtelijk banket, koeken en cake kennen. Ik ben hazelinders aan het maken. Is dat moeilijk? Nee. Valt me mee. Vind je het leuk om hier in deze bakkerij te werken? Ja. Heel gezellig ook. Grapjes maken soms, hè Jelle? Zou je later ook wel in een bakkerij willen werken? Ik wel. Ik heb een leuk ding dit bezig. De eerlijkheid en de puurheid van de mensen, dat vind ik het allermooiste wat er is. Riek zal Van der Woude van zijn zwargbakkerij net worden, maar dat is ook helemaal net belangrijk. Ik ben enorm blij en dat helpt mij een enorme rijkdom. Dat ik rijk ben in die vrijheid die ik heb. Omdat ik zelf eigenlijk besluiten kan van wat ik wil. En dat ik gewoon heel gelukkig word van dat de mensen ook gelukkig weer in huis te worden. En dat is voor mij rijkdom. En rijkdom is net in geld uit te drukken. Wat is nou het allerlekkerste koekje wat je hier maakt? Voor de koeken, denk ik wel. Neem je die ook wel eens mee naar huis? Denk het wel. Vandaag ga je voor me hem.